Heb je een mooie riem? Mag ik je riem even kijken? Mag ik je riem even zien? Kijken naar je mooie riem? Oh, wat heb jij hier een mooie riem. Nou, dat is helemaal niks in hoor. Joe, ik kan gewoon bewegen hoor, met die riem op. Kan niet, hè. Kan je hoofd niet meer draaien, hè. Je kan je hoofd niet meer draaien, hè. Nee. Je hebt een kraag op, hè. Ja. Vind je het nog leuk? Het is zo'n mooie riempie. Hé, oeh, lekker kroelen. Dat wel. Ik wou zeggen je zuster, maar het is je zuster niet. Je zuster heeft een riem om. Ja, ja, dat gaat niet wat je wil. Zou jij met jou aan een rondje gelopen? Dat is mooi hè.